Het is in een bar, ik kan wat drinken. Ik heb mijn voorzorgen genomen, ik heb al wat pils op het podium laten zetten. Ik ga daar nu gebruik van maken. Het volgende nummer is het vierde. En het gaat over een mislukte versierpoging. Kan ik je vertellen van wat dat er gebeurt? De laatste keer dat een vrouw in jou verkeurt. Ik moet niet verder pijn, het zit nog verser met geheund. Wou ik maar in de kip, want dan veel het niet zo moe. Van de kerel van in de dak en mijn reputatie linken. De kerel van in de dak en mijn fascinatie linken. Voor het vrouwelijke geslacht, die ongelooflijke pracht en mysterieuze macht die mij al varen versmacht. Ik ben geïnteresseerd, ik kan al blijven naar al. Ik ben geïnteresseerd, doet het niet om mijn verhaal. Over eenzaamheid en kou en verlangen naar verdriet. De ware liefde onontgonnen gebied voor mij. Maar kan niet blijven klaar, want soms komt er vrouw van vrouwen die zien zitten naar gelukte met succes. Of vallen te verdedigen, of aan geen stress, kan nog aan geen stress. We staan niet veel voor, daar verhaal ontwikkelen niet. Ja, hoe is de achternoen aan het trainen dat giet. Ik zit het nog op school, daar een jaar of 4 geleden. Roep ze mee in banden aan, ik klaag steen en wit. Het vak me net vergeten, maar dat doet er echt niet toe. Nu was ik tegen morgen en ik ben al in het moed. Dus met een weerstand dat verzwakt, wat doet dat zeker goed. Anders kan het niet verklaren dat ik doe wat ik doe. Ik ben rustig aan diep, analyse, rapportering. De concentratie is enorm groter de ontbering. Blijf maar bij iedereen en niet alleen bij mij. De vrouwen krijgen moeilijk met de redding en al bij onder de vorming van mezelf. Dat ik het niet verwacht. Hoe erg moet je er aan toe zijn dat je zin naar mij smaakt. Dus ik kom er nu ter zake vertellen wat er gebeurt. De laatste keer dat een vrouw in jou verkeurt. De laatste keer dat een vrouw in jou verkeurt. De laatste keer dat een vrouw in jou verkeurt. De laatste keer dat een vrouw in jou verkeurt. Spannend vent wat er daarna gebeurt. Nu is er een moment van dans. Geconcentreerd lijk je neer. En nou met de keer voel ik een ander mijn bin. Maar later gaat nog mulder mijn baai en mijn nek. Ik kan er niet zijn dat ik daarmee instek. Dus ik vraag aan dat mens, wat dat op dit mee heen. En dat van de gewette en wat wilde hij van mij. Ze zegt alleen steen, dus dat tot een keer. Mijn handen en zijn koud en ik verlangen naar meer. Mijn leven is ideaal, als stoeven en matrassen. Ik leg het in ons mee en dan kan nog gewoon vlassen. Dat doet de stress vergeten, mijn massage zie ik zin. Ik weet dat moeder weg en hou me daarover weg. Ik keer gereviseerd, misschien maar liever niet. Vooral het contact, de groep zo kwam niet doen. Dus dat is mijn verhaal en dat is er te gebeurd. De laatste keer dat een vrouw in jou verkeurt. De laatste keer dat een vrouw in jou verkeurt. De laatste keer dat een vrouw in jou verkeurt. De laatste keer dat een vrouw in jou verkeurt. Spannend feit wat er daarna gebeurt. De laatste keer dat een vrouw in jou verkeurt. De laatste keer dat een vrouw in jou verkeurt. De laatste keer dat een vrouw in jou verkeurt. Spannend feit wat er daarna gebeurt.